Hartstikke leuk. Dat is juist een nieuwe video van de Friese Vlogger. Ik denk, ik wil grappen eens even de stad in. Maar ik denk mijn outfit lijkt wel een beetje op politiekleuren. Dus nou, blijkbaar zit je gewoon een soort van, ik weet niet helemaal wat dit is. Mobiele media lab van de politie. Ontmoet uw wijkagent? Goeiedag, hallo, kan ik je wijkagent ontmoeten? Ja hoor, de wijkagent, ja. Ja, die is daar. Zal ik u introduceren bij onze wijkagent? Nou, goeiedag, Eduard Rekker. Ik ben Jan. Friese Vlogger betekent ontmoeten. Ja, dat is. Sorry? Niet altijd de Friese taal even. Je bent net van Leon Liewald. Ik ben geïmporteerd Oh ja, Ruud. uit Utrecht. Ik ben sinds dit jaar hier in het centrum van Leeuwarden, daarvoor in de Heegt en Verschieringen gezeten. Oh, ja. En een keer in een andere wijk. Dus dat kon. En nu het centrum, dus een heel ander gebied. Een andere, Ja. Achter de voordeur gebeurt bijna hetzelfde. Hè? Iets minder mate dan in Heegt en Verschieringen bijvoorbeeld. Ja. Maar op straat is het iets ander publiek. Ja, dat is lang geleden. Zeker. Wie heb je nu bij je? Coco Chanel. Hoe? Coco Chanel. Coco Chanel. Hoe kom je op al die namen, joh? Ja, dat zijn toch mooie namen. Maar dit is wel een flinke, hè? Ja, dat willen zien hoe groot die is. Verdikkie, maar deze loopt ook gewoon. Ja. Maar je hebt ook nog een karretje mee. Nou, succes nog wel even, hè? Oké. Ja, hoor. Wat zeg je? Later. Geweldig. Deze van wijkagent heel hoors dan een, ja, normaal, ik een soort agent naar het binnen, maar ik zou zeggen een normale agent. Is dat nog heel hoors, wijkagent? Ja. Ja. De normale agent zoals jij hem noemt. Huis, tuin en keukenagent. Nee, dat is niet waar. Want ik denk namelijk dat de reguliere agent het meest zwaar heeft bij de hele politie. Oké, ja. En waarom? We komen bij meldingen en ander soort dingen waarbij je van tevoren niet weet wat er gebeurt. Nee. En heel veel afdelingen weten precies wat ze moeten gaan doen naar aanleiding van wat de jongens op straat meemaken. Duidelijk omschreven taak, terwijl... Terwijl wij, het kan een overval zijn, het kan een alarm zijn, een onwelwording zijn. Je kan aan alles denken, een zelfmoord, een hartstilstand. Je kreeg wel melding nog. Nee, nog niet. Dat gaan we zo meteen nog even. Melding? Nee, we hebben geen Oh. melding. Nee, die hebben we net Dat is gehad. spanning. Spannend. Het is niet altijd spannend hier. Ja, oké. Lees wel eens in de media, lees ik wel eens iets over een spuugmasker. Dat meestal een Ja. spuugmasker. Ik ben Ja, heel maar- benieuwd hoe dat eruit ziet. Oh, hou je in bio? Nee. Zeker, zeker. Dit is een spuugmasker. Dan kun je er een ding. Dan krijg je die. Dus als wij doorkrijgen van iemand heeft een ziekte of een spuugmasker. Ja. En die wordt dan zo bij jou, bij diegene op het hoofd gedaan. Ja. Zodat hij niet kan spuren. En dan komt hier nog de zuurstof doorheen. Snap je? Ja, dat is wel. Ja, en anders kan hij hier nog doorheen spuren dan. Nee. Maar daar is dit voor. Maar je vermaakt je wel? Ja, voor mij is het wel. Ja, Johan? Ja, ik wel. Ja? Een mooie dag. Maar je zie je... Heel veel mensen die komen. Ja, inderdaad. Ja. Ben je al binnen geweest of niet? Nee, ik ben niet binnen geweest. Nou, Nee. even Is dat leuk? binnenkijken. Is dat leuk binnenkijken? Ja, Binnenkijken. maar ik ben binnen, Jan. Nou, dan ben je dus binnen in het mobiele media lab van de politie. Er gebeurt van alles. Het is van mij checken tot in de wachtwoord nog een beetje waar we binnen. Nou ja, iedereen weet natuurlijk wel wat verwacht dat je broeken maakt, hè? Nou. Geweldig. Vond je het leuk filmpje? Toen omgeeft. Het meeste abonnee dan. Staat je versteld in dag van Sinterklaas. Hoe hem de graag een filmpje voor zijn. Veel van deze Paul even in. Of net. Geweldig.